Op zondag 10 juli organiseert Forum voor Democratie een internationaal symposium over de situatie in Oekraïne. Het is in de RAI in Amsterdam en de toegang is €5 en het duurt van 2 uur 's middags tot 6 uur 's avonds. Dus het is de hele middag. We hebben vele verschillende sprekers in het Nederlands, in het Engels, paneldiscussies. Er is heel veel ruimte voor discussie en vragen vanuit de zaal. En ik denk dat het een hele interessante dag wordt, want eigenlijk is in de berichtgeving in Nederland is voortdurend één verhaal wat gepromoot wordt. Hè. Dat is de kant van Oekraïne. Nou, we hebben een Duitse Europarlementariër, we hebben een Nederlandse Europarlementariër, we hebben internationale sprekers, mensen die het gebied goed kennen, mensen die ook de Russische nieuwsbronnen heel goed volgen. En die zullen praten over hoe moeten we hier naar kijken? Wat is de rol van de Amerikanen? Wat is de visie van de Russen eigenlijk? Dat horen wij niet in Nederland. Maar die wil ik gewoon eens horen. Hoe zien de Russen dit nou? Wat is de rol van de Europese Unie? Wat zit met die biolabs? En hoe speelt het allemaal door? Hoe werkt het door in de internationale betrekkingen, de energieprijzen? Wat is de lange termijn visie? Hoe komt het associatieverdrag hierin om de hoek kijken? Waar Nederland natuurlijk in een referendum tegen heeft gestemd, maar dat er toch kwam. Al dat soort thema's en nog veel meer. Zondag 10 juli in de RAI in Amsterdam. U kunt kaarten bestellen via onze website, via de link die ik ook zal posten met dit filmpje. Er is een beperkt aantal plaatsen, dus wees er snel bij. Ik hoop u dan te zien. Tot dan.